De gemeenterier van Dantemadiel houdt op 24 september een harkzit over de uitwerking van de spreidingswet en de vraag hoe asielziekers opvang worden moeten. Van waar de specifiek de keuze om een harkzit te doen? Nou, die kar is vallen in het presidium. Het wie net het voorstel van de eerste fractie, maar van de andere fractie, wie er in principe eigenlijk net echt heel vaststander van. Maar de meerderheid bepaalt, dus vandaar dat we nou de kar maken houden om een harkzit te doen. Er binnen 4 scenario's betocht. Opvang van 8 alleenstaande minderjarige vreemdelingen en een trostreamlocatie voor 50 statushouders. 1 AZC-locatie voor maximaal 150 asielziekers. Liedser opvang bestaande uit 1 keer 100, 2 keer 48 of 3 keer 32 opvangplekken voor asielziekers. Perdewaarp 10 asielziekers opvangen. En als laatste het scenario wat als Dantemadiel neerdort. Ben die opties al wel haalbaar? Nou ja, daar is dit rietsvoorstel nou uiteindelijk echt voor. Want dit is nou net dat we meteen bepalen, dit wordt het scenario, dit gaan we uitvoeren. We gaan nou eerst 2 scenario's in principe uitkiezen. En dan gaat de gemeente die via de uitwerking om te zien wat komt er bij ze haalbaar of neem het maar op. De ene scenario is realistischer dan de andere. Nou, uiteindelijk komt het direct op deel. Dit zijn scenario's bij de spreidingswet. En we gaan nou een oerelin jaren kennen dat de spreidingswet in principe inlutsen wordt. Dus je moet er sowieso nog maar zien. Geven we het überhaupt uitvoering, geven we iets doen, neem het maar op. Dat wordt echt nog de discussie van 1 oktober. Maar ik had net heel heeg dat er echt, dat we heel grote plannen gaan hebben, zeg maar. Op stritten binnen de menings verdeeld. Laten ze maar verspreid worden. En de echte asielzoekers die echt vluchten moeten, ik vind die mij helpen. Nou, dan vind ik het een beetje verspreid. Dat is volle beter. Want je kan net een hele prutte binnenmannen. 150 erbij, dat is best nog wel heel volle. Ik vind vooral dat onze eigen mensen zitten echt te wachten op wenningen. Ik bedoel, we hadden in onze eigen straten en dan komen er ook asielzoekers in, terwijl het is een volle orengezin binnen die op een wenning zitten te wachten. Of met hem alleen nog maar bij. En dat is gewoon jammer. Ik vind de mensen wat doorpakken. En verspreid, ik denk dat dat beter is als op 1 plek. Want dan komen de mensen heel wat bijkomen en dan krijg je misschien situaties die je misschien net gaan willen. Oerl maar wat. In alle dorpen, we Dantemadiel maar een stukje wat. En waarom krijg? Ik denk dat we oorlest krijgen. Gewoon helemaal net. En waarom net? Nou ja, ik vind dat ze het probleem daar oplossen, maar hier net. Opvang in de regio. Ja, en dat lijkt me echt wel een beter idee. Zodra het Nederlandelijke kabinet de Kamer, wie een van de eerste dingen die ze zijn, de spreidingswet met van tafel. Dus had deze hele harkzit en ze had dat dan wel nut. Nou ja, wat onze fractie betreft eigenlijk net. Als je dit vaststel, dit rietsvoorstel komt vanuit de burgemeester. Hier is portefeuillehouder. Nou ja, wie houden u als fractie ik van scenario 4? Eerst gewoon aanwaartje, waar komt landelijk mee? En dan kunnen we nou eens zien, geven we echt wat doen of net. Dus wat u het betreft doen we nou eerst niks en wacht je gewoon rustig uit tot er echt duidelijk is wat landelijk wil. Op 1 oktober zal de gemeenterier van Dantemadiel een besluit nemen over welke scenario's ze kiezen zullen.